Ik was net in februari, dus eerder dit jaar, met 2 vrienden op vakantie gegaan naar Indonesië. En dat was ontzettend leuk. En nou, ik denk dat we 6 weken weg waren samen. En daarna zou ik doorreizen met mijn vriendin in Indonesië. Ja, toen kreeg ik helaas het te horen op vakantie dat zij op dat moment niet verder wilde. En dat kreeg ik dus eerst te horen. En toen ik 2 weken later thuis was en dacht van, weet je, ik moet volgende maand weer beginnen met werk. Dus kan ik me daar gewoon lekker op storten. Kreeg ik de vrijdag voordat ik begon met werken ook een belletje van de baas. En die zei toen dat helaas door bezuiniging of het feit dat ze in het budget moesten snijden, mijn baan werd opgegeven. Nou, mijn naam is Jamal Koen. Ik ben 27 jaar. Ik woon nu in Wormerveer. Ik kom uit Hellevoetsluis. Uit een leuk gezin met een moeder en vader en een grotere broer. Mijn vader is Indonesisch, mijn moeder is Nederlands. Uit de regio Rotterdam. Ik was denk ik een jaar of 14 toen ik begon met boksen. Daarvoor heb ik wel andere sporten gedaan, maar nooit echt mijn sport gevonden. Ik had altijd wel een beetje overgewicht als kind. Dat voelde als heel veel vroeger, maar het viel mee. En toen ik 14 was, toen vond ik dus dat je bij onze sportschool in de buurt ook kon boksen. En dat leek me wel heel wat. Nou, toen ben ik een keertje gegaan. En toen vond ik dat wel echt geweldig. Vond ik echt superleuk. En de week daarop ook mijn broer meegenomen. Dus toen zijn we eigenlijk samen begonnen met boksen. Dat ook nog tijdens mijn studententijd gedaan. Daarna, toen ik begon met werken, altijd nog wel blijven boksen. Maar niet altijd bij een bokschool. Dus altijd wel bezig geweest met de boksport zelf. Ja, al bijna dus de helft van mijn leven bezig met boksen. Hoe boksen me motiveert is dat het dus... Je bent niet bezig met kijken wie er het beste of het slechtste presteert. Je bent vooral bezig met kijken van hoe je het zelf doet. En hoe je zelf beter kan worden. En hoe lang je het zelf vol kan houden. Op die manier is het heel motiverend omdat het echt een wedstrijdje tegen jezelf is eigenlijk. Voor hoe hard kan je jezelf pushen voordat je niet meer kan, weet je wel? Als ik zelf ook nu boks, ik heb een bokzak in mijn achtertuin hangen. En ik heb ook bij best wel veel verschillende soorten boksscholen gebokst. Gedurende mijn studententijd en mijn jeugd en daarna. En op een gegeven moment weet je wel wanneer je zelf er doorheen zit, maar ook wat de coach zou zeggen. Dus ik probeer altijd in mijn eigen hoofd soort van mezelf als coach aan te moedigen van... Ja, kom op, je denkt dat je nu moe bent, maar er zit nog wel wat in. Je kan nog wel door. Ja, dat is gewoon een van de lekkerste gevoelens die je kan hebben eigenlijk na het sporten. Sinds in de jeugd is Nederlands nationaal kampioen waterpolo geweest met haar team. En later in het volwassen leven is karate gaan doen, heeft nu de bruine band. Dus altijd heel sportief ook geweest. Ja, naast dat ze heel sportief is ze ook heel ondernemend. In de afgelopen 5 jaar heeft ze haar eigen Airbnb gebouwd. Daarnaast heeft ze ook nog 3 jaar geleden een nieuwe heup gekregen. Omdat ze eigenlijk al als kind af aan haar linkerheup ontzettend beschadigd was. Dat heeft niet goed ontwikkeld, waardoor het kraakbeen op haar heupbot eigenlijk helemaal weg was gesleten. Dus dat was bot op bot. Daardoor is ze ook juist gaan zwemmen, omdat het een van de weinige sporten was die ze wel gewoon kon doen. En het werd op een gegeven moment zo slecht dat ze toen ze eigenlijk vanaf haar 17e eigenlijk al niet meer kon fietsen. En dat lopen heel veel pijn deed. En dat als ze opstond, dat die heup eigenlijk gewoon soms op slot was. Dus eigenlijk altijd ontzettend met heel veel pijn geleefd. En toch eigenlijk zoveel nog gedaan, zo actief geweest. Maar eigenlijk heeft ze me dus laten zien dat als je wil, je dromen waar kan maken. Als je maar gewoon er wel voor gaat en echt stappen gaat nemen. Je moet niet blijven dromen, maar je moet ook wel dan durven die andere stappen te nemen om bij je droom te komen. Dat ik misschien wel bokstrainingen wilde geven en dat me dat leuk leek, kwam eigenlijk een beetje in de tijd dat er lockdowns waren met corona. Toen moesten we natuurlijk allemaal andere manieren vinden om te sporten. En ja, de meeste sportscholen en verenigingen waren dicht. Maar een van de dingen die wel leuk was en die je kon doen buiten was boksen. En zo ben ik eigenlijk begonnen met een vriendin. Zij doet taekwondo en ik doe boksen. En zo zijn we eigenlijk samen begonnen elkaar les te geven. Zij mij in taekwondo, ik haar in boksen. En toen kwam ik eigenlijk wel achter dat ik het ook heel leuk vind om mensen dingen bij te brengen of les te geven. En te zien hoe ik mensen kan helpen ergens in te verbeteren.
ik ben gewoon zo enthousiast over de sport zelf. En als mensen dan ook dat met me samen willen doen, dan vind ik dat natuurlijk hartstikke leuk. En ja, ik kreeg gewoon de feedback van vrienden dat ze het ook heel leuk vonden om door mij getraind te worden. En dat ze ook vonden dat ik goede tips gaf. En toen dacht ik eigenlijk van, nou oké, dat is gewoon heel leuk. Maar toen ik op een gegeven moment dus ontslagen werd, toen dacht ik eigenlijk van... Ik zat al langer te spelen met het idee van, ja, maar waarom ga ik niet gewoon bijvoorbeeld bokstrainingen geven? Waarom ga ik niet gewoon, weet je wel, daar wat meer werk van maken? En ja, toen ik dus werd ontslagen, dacht ik van, ja, waarom ook niet, weet je? Ik bedoel, nu is de kans. De kans doet zich voor. Ik heb niks anders wat me nu eigenlijk kan afleiden van dit proberen. Dus nu ga ik het proberen. Naast boksen ben ik ook begonnen met DJ een paar jaar geleden. En dat vind ik dus heel leuk. En ik merk ook altijd als ik zelf aan het boksen ben, of als ik aan het sporten ben, dat ik mezelf altijd doorheen help met muziek die ik luister. En vaak als ik dan heb gedraaid, dan neem ik mijn eigen mix op. En dan merk ik gewoon van, tijdens het mixen al van, oh, ik zou het echt nice vinden dat als ik nu aan het sporten was, denk dan tijdens het mixen van, als ik nu aan het sporten was, dan moet ik eigenlijk dit nummer hierna draaien. Dan merk ik ook wel als ik aan het sporten ben van, ik zit er echt doorheen. En dan voel ik mezelf dan naadloos aan van, oh, weet je al, dit klinkt echt lekker. Dit helpt me echt, zeg maar, mijn workout af te maken. Dus het lijkt mij heel vet. Wat ik uiteindelijk wil bereiken met boksen, is dat om een soort van dat samen te voegen met DJ'en en muziek. En om eigenlijk een soort van lesprogramma te maken, waarin ik dan live zowel een bokstraining uitleg en ook zelf doe, maar dan tegelijkertijd ook live de muziek die daarbij hoort mix. Het lijkt me heel grappig om bijvoorbeeld te zeggen, ik moet het concept nog uitdenken, dat is waar ik nu mee bezig ben. Misschien is het niet te doen, misschien wel, of misschien komt het helemaal anders eruit dan ik nu voor ogen heb. Maar het lijkt me gewoon heel grappig om een gast met een snor in zijn achtertuin en een bokzak die daar hangt en zijn DJ-gear daar te zien, hoe die hijgend van zijn DJ-set naar zijn bokzak rent om dan de oefening voor te doen, om daarna weer het volgende nummer erin te mixen. En toen begon ik ook te denken van, het lijkt me ook fucking vet om een soort van aerobics te doen. Alleen dan een soort van boksles op festivals. In de ochtend heb je ook op Lowlands heb je bijvoorbeeld yoga 's ochtends. Om bijvoorbeeld ook bijvoorbeeld een soort van box aerobics les te geven op, op festivals. Dus op die manier eigenlijk, zeg maar, mijn passie voor muziek combineren met boksen. Ik denk dat er wel iets in zit. Het lijkt mij in ieder geval heel leuk om te doen. En ik denk, ja, als je iets leuk vindt om te doen en daar gewoon tijd en energie aan besteedt, dat je heel ver kan komen. Dus dat is eigenlijk denk ik ook wel een van de dingen die ik uiteindelijk wil bereiken met boksen. Hetgene waar het eigenlijk echt om draait, is eigenlijk denk ik het inspireren en het empoweren van mensen. En om op die manier mensen kennis te laten maken met hun eigen kracht. En mensen sterker te maken. En als ik terugkijk op mijn carrière, dat er dan gewoon honderden mensen zijn die zeggen van, oh ja man, dankzij Jamel ben ik verliefd geworden op de sport. Of door hem kon ik de draad weer oppakken. Of weet je al, om eigenlijk mensen dezelfde positieve ervaring te geven die ik heb gehad met boksen. Dat is mijn uiteindelijke doel, denk ik wel. Dus Mies is tegelijkertijd een dromer en heel ambitieus, maar ook ontzettend praktisch en doelgericht. En dat is iets wat ik heel erg ambieer in haar. En wat mij ook maakt dat ik een betere persoon wil zijn. En een volwaardig partner voor haar. Nee, pupje.